Luister even voor. Dokkum Open Air, Full Metal Madness. Dat klinkt al heel goed. En dan vieren ze het feestje dit jaar ook nog voor de 10e keer, Jort. Ja, is het mooi? Ja. Ja, wij zijn heel blij dat we dat mee doen. Ja. Wist u de eerste keer erbij, Inge? Ja, als bezieker. Als bezieker? Ja. En sinds wanneer ben je een beetje professioneel of organisatorisch bij belutsen? Dat nou een hier of treien. Okay. Ja. Leuk festival, hè? Ja, geweldig, ja. Spanning beginnen we dat te nemen, denk ik. Ja, zeker. Het is nog maar een weekend, dikke weekend. Dan begint het alweer. Dus best wel wat spanning al. Ja. Bands, alles erom neem ik gewoon? Ja, alles is in kan en kruik al geruime tijd. Dus ja. Maar stond betiet met beginnen, hè, met die programmering? Eigenlijk beginnen we nu alweer voor de na-editie. Ja. Ongelooflijk, hè? Ja. Daar komt we op deel. Daar mag er wel bij wezen. Ben er nog bijzonderheden? Want ik geloof dat er weer wat extra's bij kwamen. Ja, klopt. Ja. We hebben op de donderdagavond hebben we nog een extra avond in de planning. Het wordt heel lang, ja. Ja, we zijn al 3 dagen bijna. Nee, we hebben op donderdagavond de Nacht voor Dokkum georganiseerd. Okay. Dat is een heel mooi festival. Echt met allemaal hardrock tributes. Voor heel Dokkum is dat bedoeld. Iedereen mag erbij zijn. Ja. En de entree is gratis als je een Dokkum-ticket hebt. En anders is het maar €5. Ja. Wat leuk. Dus het pre-feestje is al nog wel eerder dus. Ja, klopt. Ja, nog een dag erbij. Ja. Heerlijk. Oh, leuk jongens. Even naar goede bands, die mooie naam. Ja, meestal steeds, ja. Neem even een paar, of bij voorbaat hoogtepunten. Nou ja, we hebben een aantal hichtepunten. Eigenlijk is de hele line-up een hichtepunt, zoek ik. Ja, zei je dat. Maar My Dying Bride natuurlijk. Een van de grote doom metal bands. Candlemass. Maar we hebben in de hardcore hoek, dat maakt voor die toch wel heel aansprekend. Zeg het maar dit is mijn favoriete. Nou ja, ik weet niet wat er origineel nog van is, maar... Nou ja, dat weet ik ook net. Biohazard, hè? Biohazard, ja. En in die hoek hebben we Madball, allebei uit New York. Ben we ontzettend blij mee. Maar we hebben bijvoorbeeld ook uit Zweden hebben we Shining. Dat is echt wel een bijzondere band. Een beetje black metal combineert met al die rare invloeden. Ja. Wat hebben we nog meer? Inge, help eens even. Help! Candlemass natuurlijk. Oh, kost die vierde, man. Dat is de beste band van de hele line-up. Nee, Cataclysm hebben we staan uit Canada. Dat is natuurlijk ook een hele grote band. We hebben Melagesh, Israëlische band. Ook heel bijzonder met Midden-Oosterse invloeden. Heb je nog Fiske bands? Jazeker, ja. We hebben de reunie van My Mind's Mine. We hebben Herder uit de Westereen hebben we weer staan. De openers zijn Cornered, dat hardcore hier uit de stad. En Baldus Draumer, de folkmetalband uit Dokkum. Wordt een beetje een Bert van My Mind's Mine is dat er mijn gitaar weer waarom ja maat. Oei. Nee, dat is een running gag. En ik denk echt serieus al 18 jaar. Ik hoorde een zelf makke gitaar kocht van Pissinten. En die had Bert Lien, die had ik nog nooit waarom. En ik kwam Bert laatst zien op het Streetfestival. Ik zei, wie hoort er gewoon niet over het bejaardentehuis is. Wordt een beetje Bert is die gitaar met waarom. Ja. Nou, ik zei, nog meer bijzonderheden voor het festival. We meestal in rekken horen. Kaartjes heb je natuurlijk. Ja, absoluut. Kaart voor Cape Good. Dus daar ben we heel benieuwd wat we dit hier aan bezoekers hebben. Hoeveel bezoekers kennen we in de tent of op het terrein bij hem? En wij kunnen ongeveer 2400 bezoekers ontvangen op IND. Okay. Dus er wordt heel weekend kan dat wat meer wezen. Dit wordt metal daar of net? Ja, Rousder is een lekkere rockbandje, maar dit gaat weer een stapje verder, hè? Ja, ik heb zelf ooit een keer inderdaad een mini-metal festival georganiseerd toen ik 16 was. Dus dat is wel een tiertje lean. Dus ik vind het wel heel erg leuk, ja. En hij favoriete metalbands? Black Sabbath, Iron Maiden misschien? Of, beide wel. Ik zelf inderdaad. Slayer vind ik echt heel erg leuk. Slayer! Wanneer regel je hem dat eens? Nou, we hebben eigenlijk al een soort band staan, maar die heet Player. Op de party steeds. Ik was Slayer. En op de vreed, want dan kun je hier mooi spelen eerst. Ja, wie weet jongen. Hè? Ik breng een vrachtwagen whisky bij die als het regent. Ik wil ermee bezig, dat spreekt me wel om. Ja, laatste nijs op een site dan wil ik natuurlijk te vinden. Wanneer begint de opbouw eigenlijk? Dat is al begonnen. Serieus? Ja, de poort staat er al. We hebben een hele grote rode poort met wolkom erop. En vandaag zijn ze begonnen met de opbouw van het hoofdpodium. Ja. Wat is de locatie? Dezelfde vlinder hier? Ja. Want daarvoor zit je hem bij op een oorplak, hè? Ja, klopt. Nee, we zitten nu aan de rand van Dokkum, aan de Parklaan. Dus als je Dokkum binnenrijdt, gelijk aan je rechterhand. Weet ik wel een jong, denk ik. Ja, zeker. Nog bijzonderheden verder, maar meestal ergens nog rekening horen. Tentje mee, campingweg? Ja, ik zou een tentje meenemen, lekker blijven sliepen en gewoon daar 3 dagen aanwezig. Dan is die een groot feest. Nou ja, wat heel bijzonder is, elke jaar, dat is gewoon de vrijwilligers die altijd bij mij werken. En ondertussen gaat het mij zangemak dat het organiseren gewoon echt leuk waan is. Ja, iedereen weet wat hij moet doen, dus het is een groot feest. Kijk, hè? Ja. Leuk man, goed. Nou, Wieke, probeer even wie hem even te schakelen vanuit dit programma live naar het festivaltrein. Dus ik hoop dat dat al is slaagt. Mensen kunnen nog kaarten kopen in de verkeer via de site natuurlijk. Nou, als er verder niks is, dan gaan we er gewoon voor. Ik doe net uit water vervreden. Ik word gewoon goed, hè? Ja, fantastisch weer. Ja, zonnetje, 30 graden, heerlijk. Ja. Onbewolkt, hè? Maar goed.
Leuk om te winnen. Succes. Dankjewel, jongen. En ik hem nog lekker in huis of ben je nou ook alweer auto, drok, organiseren? Nee, we hebben nou nog een oren-interview. Maar 3 voor 12. Dat is altijd goed. 3 voor 12. Dankjewel voor je komst. Doe ik bedankt. Gert, zo even mooi, dat mooie poster. Ik vind dat altijd mooi, hè? Die metal post. Van Biohazard even. Zo daar. Ja, daar zit het. What makes Hey, wil het ook eerst wel hinnen? Ik ben wel van doel, ja. Maar ik kan nog een listje. En je mag snijden Mickey niks, hè? Nee, ja, oproem je, dus best ik welkom. Nee, dan moet iedereen naar de Prinsentuin komen. Ik heb me daar verdrukken. De Kickfestival 6 weken. Snijden Mickey zitten wij met dit programma in de Prinsentuin. Maar al die hartstikke leuke acts. Kun je lekker chillen vanuit het Dokkum Open Air Festival. Zit het daar door? Zo doen we het. Kost ik douwen, hè? Ja, helemaal leuk. Hokt, jongen. Goed zo. Ik geef een Harry Mulder.